zien. Renzo, jij hebt de vorige keer gekiept, hè? Ja? Heb je nog meer, Nanne? Ja, Nanne. Dan heb ik Jorrit hier nog staan. Die heeft helemaal nog net gekiept. Nee, dat klopt. Dat mag niet. Was het ook de eerste helft wel keepen? Ja? Waar heb je de schoenen? Nou, Hij is voor een streepje. waar is mijn tas? Dat weet ik niet. En dan heeft iedereen een keer aan het keepen best. Dus wie wil de tweede helft keepen? Helemaal niet die. Johannes? Nou, Doe de tweede helft? Oké. ik heb nog En wij moeten even een omvoerder hebben, Joert. Ja, ik wil niet weer. Nee, dat is soms hartstikke mooi. Ja, ik wil wel, maar Wie wil omvoerder wezen? ik heb best. Wist je wat het wel maar staan? Nou, ja, wel. Wat was het wel? Dan was de naam zeggen. Wat zei het? Dan was de naam zeggen. Ja, Tjen wie? Ten, hoe heet het? Ten, ja, de Scheidsrechter. Ja? En, En wat doet de scheidsrechter dan aan het begin van de wedstrijd? ja. Ja, tossen heet dat. Nou, zet er even wie te beginnen, maar dan weet je besteen maken. Ja. Dus daar is je het omvoeren. Dus jouw scheidsrechter gewoon, zoals het even best. Oké. Clear. Mooi, dan nog even naar de wedstrijd, jongens. En daarna gaan we naar boeten. Wat maak je hem dwan in de wedstrijd? Wat zijn de belangrijke dingen? Hoe speel je? En? Naar de zijkant. Naar de zijkant. Maar weet je wat het is? Nou zeg ik de vorige keer, door iedere paar keer een bal die ging naar de zijkant. Maar toen stier je er helemaal net in. Dat mag niet. Want Jim stond er al nog in de midden. Dus eigenlijk is het zo, als je de bal net hebben, Met een maal pakken. nee, dan moet je dus vrij rennen aan de zijkant. Zodat als een van ons wel de bal heeft in de midden, dan kan hij hem naar de zijkant spelen. En dan stiert er ook in. En die heeft dan een heel leeg veld voor hem, dus die kan zo net door de goal in en hem erin skappen. Nou? Munt. Dan traap je hem. Ja? En had je fluitje. Bam, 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 bam. Ja, nogal. Hey Jorrit, is dit een soort dwan, hè? Nee. Is het wel leuk? Ja hoor. Wat liep het me vrij eenzaam? Is het exact? Nee? Nee. Maar hij is helemaal niks te dwan. Ze ben net echt goed, hè, zei Robben. Nee. 4-0. Maar die man ben net goed, hè? Nee. Nee. Ze zijn hartstikke makkelijk. Ja, net zoals bij Anne Nee, we zijn niet slecht. We zijn niet slecht, maar wij goed. Pam, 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 pararum. Pam, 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 pararum, pam, pam. Pam, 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 pararum, pam, pam. Pam, badam. Pam, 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 pararum, pam, pam. Pararum, pam, pam.
goals is dan scoort? Ik denk 2. 2. En do? 6. 6. Dus dat is topscorer. Nou ja, volgens mij. Ja, misschien. Ik weet het niet. Nou, dit weer een noffelijk begin van de dag. Het zie je nu al winnen. Dit weer heel best. Ik moet zeggen, nou hebben we al een paar van dat soort wedstrijden gewoon. Dat, Nee, 1. Eentje ook weer met 10. Maar ja, we hebben één wedstrijd hebben we dik verloren, 11-0 zelfs. Maar verder gaat het heel best met dit ploegje. Nee, Wieke, Chin. Chin, ik moet even op mijn papier loeren altijd even morgen, want ik heb dat nooit. Ik leef van wedstrijd tot wedstrijd. Ja, dat is belangrijk. Nee, weekend maar we Chin Friendship dus. Succes. Oké, bedankt. Boys are back in town. The boys are back in town. The boys are back in town. The boys are back in town. Dog got the mighty, let me tell the news. My head got wet in midnight dew. Great God, I've been down on my bended knees, talking to a man from Galilee. My God spoke and he sounded so sweet. I thought I heard the shuffle of angels' feet. He put one hand upon my head. Great God, the mighty, let me tell you what he Dan said. kom er maar één bij, jongens. Bal maar één mooi nemen, maar één naar deze pion. En dan kunnen we ook beginnen, jongens. Begin maar even in het gewoon dit voor jouw kant. En dan met de bal dribbelen. Gewoon trom elkaar heen. En goed opletten dat je net elkaar opbotsen. Rustig dribbelen. Dan met de linkervoet, dan met de rechtervoet. Wat is dit toch saai? Ja. Ja, Met z'n 4 fruitskop aan. Die van het kanaal. Nou ben je maar wat warm worden. Ja. Mooi. En ook moe. Oh moe, nou nog even terug zetten. Even terug zetten Arnoud. Eén blijven. Dit gaan we vaker in je hand of een ticketje. Degene die net tikker is, probeer het binnenvak te blijven en de bal goed afscannen. Je net tikkers, probeer hem voor te schoppen. Jelmer en ook Pieter beginnen. We krijgen alweer een beurt, jongens. Dan moet je in een vierkant, dan zijn 2 tikkers en dan moet je de bal uit het vierkant schoppen. De tikkers? Ja. Ja, niet jezelf. Ja. Je moet proberen om zo lang mogelijk in de vierkant te blijven. We doen straks dueltjes, hè? Ik schop de bal naar de goal daar. Van beide kanten komt er in. Probeer je de bal te bemachtigen en een oorronde op een goal. Probeer een goal te maken, hè? Als we sketten gaan, gaan we om de pion weer om. Ja, en nemen de bal weer even mooi. En de trainer schopt de bal en dan staan de twee bij allebei de pionnen en dan moet je op die bal rennen en dan moet je in het doel schoppen. Proberen, eentje van de 2. Maar lieken deze oefeningen, lieken die wel een beetje wat er normaal gesproken in de wedstrijd gebeurt? Nee. Het mooiste is dat je wat leren dat ze beginnen oer te spelen en wat vrij rennen. En ja, vaak is het zo dat ze echt om het begin dat ze maar de punt voetballen en dan probeer je erin te krijgen dat ze maar de binnenkant van de voet beginnen te spelen. Dus wat pasen. Dat ze terugkrijgen hoe diep dat ze pasen maken, dat ze net te vol schoppen of net te zacht. Nou, dat is het eigenlijk wat. Ja, probeer je het speeltje er wat in te krijgen van vrijrennen en oerspelen, want dat is het allerbelangrijkste. Ze willen eigenlijk nooit oerspelen, ze willen zelf.
je ziet nog wel weer. Dan maar even luisteren. Je bent 2 goals en daar met 2 goals. Dan doen we een partijtje. Maar dat gaat dan om het oerspelen. Dus je moet bij, degene die je wil spelen daarheen, die moet beide goals zitten. We doen zonder keepers, maar het gaat om het oerspelen. En als hem zelf verdedigd worden en voor die andere goals zit in je van je eigen partij vrij, dan moet je daar even heen passen. Dan kun je heel makkelijk doelpunten maken, daar gaat het om. Ja, nou, dat gaat om denken, zo vol mogelijk oerspelen. Nou, maar de shirtjes die verdedigen deze 2 goaltjes, zonder de shirtjes verdedigen die 2 goaltjes. En even bij de bal. Nou jongens, stop maar! Ja, je moet eerlijk doen, draaien 2. Al je de ballen aan even pakken en die brengen we naar het ballenhak. En ik met de shirtjes even gaan. En dat tot na je weekend jongens, hè? Jammer even Arno. Ja. Maar hij heeft het idee dat je hem echt wat leert, hè? Op deze training? Gaat wel mee, want we hebben het alles gedaan. Ja. Ja, dus nogal saai. Oh, Renzo! Wat zei je? Het is nogal saai, zei hij. Boys are back in town, the boys are back in town. The boys are back in town, the boys are back in town.
Slag. Hij krijgt die vrije trap, zo. Oh. Dat een keer omhalen. Ja. Hè? Hey. Maar ze dacht het net met zin, hè? Nee, ze probeert de bal. Ik doe het net met zin. Ik wil Zo was die bal. Maar dit is hartstikke goed, Jelmer. Hey. Ik laat je de bal en de straffen door mij en dan vallen ze en dan krijg je hun door mijn vrije trap. Hij zei wel vrije trap. Ja. Heid, een mooie hek gewoon patiënten zitten drinken. Je heeft hier niets met 12 voor. En toen liep het erop, want toen was ik nog 2-2. Ik dacht, ze zullen er net verliezen. Nee, maar ik net van Sitting in the morning sun, I'll be sitting when the evening comes, watching the ships rolling. Toen zit je er al even. Ik zit hier al even, ja. Ik word het betier. Van hoe lang zit je er al? Oh, 4 Union. 3 kwartier Union, meer ik al praten, maar dat is even een misverstand. Want hoe laat komen die jonkies? Kwartier wat zien. Dus, nee, want ik ga al hebben dat het betiert als ik te laat ben. Zie je? Dus dan een beetje zenuwachtig, want het is Joet echt de topper. Het is de topper, ja. De eerste wedstrijd wie al of 0 voor de mansies. Van C-Robben dan. Die hij hem verleen. Die hebben wij dik verleen, ja. Die konden we net bij voetballen. Maar ja, Joet weer naar je kansen. Maar kun je dan wel echt praten van een topper? Als de belangrijkste hebben, is het wel. Er staat 3 punten achter. Nou, en een doelgemiddeld, dus we moeten nu vanmiddag dik winnen. Iets mij 34-0 of zo. Ja, ik weet net al heel, dat scoren net, maar zij hebben altijd dik gewonnen, dat is wel, ja. Goedemorgen. Wat jij net mooi? Nee, mijn man gaat mooi. Hij is chauffeur, joh. Ja. Kom je vaak te zien met Dirk? Ja, ik ken wel, ja. Ik ken wel. En wat denk je, heeft hij de voetbalcapaciteit niet een echte verdette nodig heeft? Ja, natuurlijk. Dat zei ze altijd al, ja, eigen zoon, of net dan. Maar ze toch aardig goed, hè? Ja, ze moet even kampioen worden, hè? Daar gaan we voor. Dat zal nog dreig worden. Ja, dat wordt ik dreig. Dat wordt Jood ik dreig. De topper, hè? Ja, Jood wordt het dreig, denk ik. CC op een F4. Ja. Wat voor tips had je Dirk mee, jongen? Goed in best dan. En dat is genoeg? Dat is voor hem genoeg. We got the whole world in our hands. We got the whole wide world in our hands. We got the whole world in our hands. We got the whole world in our hands. We gaan weer winnen, jongens. Weet je wel, weet ik niet. Als je je turbo even aandoet, dan winnen we wel. Nee, maar aan
had de vorige keer de turbo niet aan. Nou, moet hij de turbo aan en dan zeggen we het even. We got the best team in the land. We got the best damn team in the land. We got the best team in the land. We got the whole world in our hands. Volgens mij is dat een die kant. Ja, Field B2. Nou, dat zullen we direct wel. Volle bak, jongens. Kom maar. Ja, we willen Jongens, wie wil er keeper de eerste helft? Ik wil lekker winnen. Net hier, mag ik hier een onwezen? Ja, dat ken ik. Nee, doe nou even. Dat is al 2 keer west, hè? Ja. Even zien. Ik ga hier nog staan. Renzo, Jelmer, Jorrit en Aant. Dus een van die jongens is aan de beurt. Hem Jet? Renzo, Jelmer, Jorrit of Aant? Wie wil de eerste helft? Zo wel? Toch? Oké, Jorrit keept de eerste helft, jongens. Of je been, jongens? Neem alle je kleren. Jongens, zitten we hier in bij elkaar? Ja? Hé, maak me even heel goed lust. Maak me even heel goed lust. Zullen we direct even nog gaan? Maar het belangrijkste is de wedstrijd van Joert. Want weet je nog hoe we de vorige keer in deze jongens spelen, hè? Ja, 11-0 verwend. Wat was dat? 11-0 verwend. 0-11, hè? Dat is wel een heel soort, hè? Maar ik weet echt één ding. Wij zijn volle beter geworden sinds die wedstrijd. Ja. Dus dat gebeurt dus Joert net weer. Nee. Nee. Maar dit is wel de topper van de competitie. Zij staan op de eerste plek. En wij staan op de tweede. En zij hebben een heel soort doelpunt meer maken als wij. Dus we moeten er Joert gewoon zo vol mogelijk inskoppen. Zien we dat met Wan? Ja! Ga door! Dirk van Dij! Kom maar Dirk! Hup Nanne! Kom op jongens! Ja, goed zo Arnoud! Jongens, drukt die bal! Doe maar! Goed zo! Doe maar Jammer! Nou, daarvoor! Goed zo Jorrit! Hey, Jorrit! Geweldig. Je merkt gewoon ook wel aan de kinderen dat ze het leuk vinden dat de ouders meegaan. Jij wel eens dat de ouders vaak fanatieker binnen als de band zelf. Ja, ja, maar misschien valt het bij die F'jes nog wel mee. Dat is bij de hogere elftallen dat je fanatieke ouders hebt. Hier is het nog allemaal relatief onschuldig en ik hoop ook eigenlijk dat het zo blijft. Why does my heart feel so glad? Why does my soul feel so glad? Why does my heart feel so glad? Dit gaat erop, dit gaat erop. Dat liep je wel mooi, ja. Dat kun je wel zeggen. Ja. Maar wat hier dan ook, Rick? Oh, dat is net volgens mij ben het puur spanningen. Een overreactie op de spanningen. Wat is het dan? Heeft ze een bal in gewoon of zo? Nee. Doe maar, help ze maar. Hier maar. Doe maar, goed zo aan. Help ze maar. Doe maar, doe maar. Je bent hartstikke goed, man. Je hebt net een paar keer bijna gescoord. Volgens mij ben je de snelste van het veld. Gaat het aan? Dat moet goed. Wel goed? Het is geen trend meer in eigen?
beetje. Oh. Het ging wel vol net. Mooie bal, Jelmer. Hoe koe dat? Mooi hè? Nee, we slijden heel veel en dat soort dingen. En tackelen een heleboel. En hij het wie direct, hè? Ja. Hij kon die wel een beetje troosten. Ja. Kampioenschap, dat is oer. Dat zit er net in. Ja, er een ploeg is die toch uiteindelijk beter is en die dan die 2 wedstrijden serieus wint, dan kunnen we de rest wel winnen. Maar dan houdt het op. Dan ben we gewoon tweede. Maar dat is echt mooi.